En alweer een goedenavond iedereen. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe aflevering van Radio Perolas. En het is een beloftevolle aflevering, want vanavond hebben wij niemand minder dan een onderzoeksjournalist hier aan tafel. Maar het is ook vooral de persoon. George van Beek, welkom. Leuk dat je er bent. Dankjewel. Een van de onderzoeksjournalisten van Dagblad de Limburger. Ja. Dat is nu je werkgever op dit moment. Ja. Dat is in de loop van de geschiedenis bonter geweest. Je hebt gefreelanced, je bent bij andere redacties op de loonlijst geweest. Dat klopt, ja. Ja. Wat heeft je het meest gevormd als onderzoeksjournalist? Oh, dat is toch de combinatie, denk ik. Alle verschillende vormen van journalistiek, daar leer je uiteindelijk het meeste van. Dus er is niet een soort opleiding voor onderzoeksjournalist. Je bent er geleidelijk een beetje ingerold. Ja, dat denk ik wel. En ja, allerlei andere vormen van journalistiek heb ik ook gewoon jarenlang gedaan. Regioverslaggever, politieverslaggever, rechtbank heb ik veel gedaan. Reportages, grote reportages maken. En van al die velden in de journalistiek steek je iets op en leer je iets. En op een gegeven moment ga je dat samen kneden tot een bepaald pakket aan vaardigheden, denk ik. Het was er één domein waar je echt veel interesse in had? Je noemt politiewerk of rechtbank. Greep je dat aan of was het een motief om... Nou, ik ben in begin jaren 90 begonnen bij toen nog Dagblad voor Noord-Limburg als regioverslaggever in Venray. Mm-hmm. En daar was ik, maar daar kreeg ik ook de portefeuille, zeg maar, politie en justitie en openbare orde en veiligheid. En die interesse had ik wel altijd, om een beetje die hoek ook erbij te doen. En later heb ik heb jarenlang gezeten ook bij het blad Binnenlands Bestuur in Amsterdam. Oh ja. En daar had ik naast openbare orde en veiligheid, dus en politie en justitie, had ik daar ook de portefeuille alles met asielbeleid, inburgering, immigratie, integratie. En dat heeft me ook altijd wel mijn speciale interesse gehad. Zit er diep in jou een gevoel voor rechtvaardigheid? Dat jouw energie opzweepte om dingen te doorgronden? Ik denk het wel. Maar ik denk dat bij heel veel journalisten wel... Ja, als je werkt voor een modeblad misschien wat minder. Maar een journalist die wil toch gewoon achter de feiten komen. Die wil toch de waarheid boven water. En die wil uitzoeken hoe het zit. Ja. En daar moet je wel een bepaalde drive voor hebben, denk ik. Ja. Ik heb wat plaatjes verzameld van tijdschriften die, laten we dan maar zeggen, onderzoeksjournalistiek in een portefeuille hebben, om het maar even zo te noemen. Nou, oké. Maar daar kun jij er vast en zeker aan toevoegen. Dit is zo'n beetje een wilde greep van wat er voorbij kwam, hier in Nederland. De Groene Amsterdammer zie je links midden. En Trouw, de Volkskrant, ja, de correspondent helemaal centraal, Vrij Nederland. Dat oog, dat staat voor follow the money. Ja. Het zou eigenlijk moeten bewegen als wij ook hier een beetje bewegen, maar dat doet hij niet. Oké. Maar, en dan nog VPRO en NRC, maar daar zijn er natuurlijk nog veel meer kwaliteitskranten. Nou ja, veel meer weet ik niet, maar je hebt natuurlijk nog op radio heb je Argos en televisie heb je Zembla. En Nieuwsuur hebben ook steeds meer onderzoeksredactie. RTL Nieuws is een groot merk op dit gebied met die hele toeslagenaffaire ook en zo. Ja, dan, als ik zo even snel kijk, dan denk ik dat je Ja, en de Limburger dan natuurlijk, hè? Die stond er niet bij. Die stond er nu niet bij, nee, okay. Maar daar komen we nog wel op. Okay. Want er is een onderzoek geweest over onderzoeksjournalistiek. Hè? Daar heeft men research naar gedaan, daar hebben we ook een slide van. Dat is volgens mij de volgende slide, of toch een van de volgende. Dat is deze hier. Ik weet niet of je dit onderzoek kent, het is al van enige tijd geleden. Nee, en daar kwam een stelregel uit dat de Limburger toch echt wel behoorlijke stappen voorwaarts heeft gemaakt op het gebied van onderzoeksjournalistiek. En wie heeft dit onderzoek gedaan of gemaakt? Ja, hele goede vraag. Dat zou je daar in de kleine letters moeten kunnen lezen, maar dat kan ik van hieraf niet zien. Maar het was een afkorting van een organisatie die daar actief mee is geweest. Dat staat ook online. Ik zal het je naderhand, ik zat het in de tekst bij de video plaatsen, dat we het allemaal kunnen lezen. Okay, ja. Want het is een interessant verhaal. En op de volgende slide denk ik dat we kunnen zien wat de producten kunnen zijn van het werk van zo'n onderzoeksjournalist. Ja. Dit noemde jij als een van de boekjes waar... Dus toch een redelijk klein boekje, geloof ik? Nee, dat is gewoon echt een volwaardige paperback van... Okay. Ik weet het niet, 250 pagina's of zo. Dus dat is zeker geen boekje. Oké.
Nee. Oh. Het is echt een boek. Niet meer te krijgen, zeg ik je. Ik heb echt de afgelopen dagen er flink voor gebeld naar de boekhandels. Het is niet te krijgen. Ja, wel tweedehands. Dan moet je natuurlijk in het andere circuit zoeken. Maar dit is een voorbeeld boek eigenlijk voor onderzoeksjournalisten, zegt de School voor Journalistiek. Ja, dat verbaast me niks. Dat laatste wist ik niet, maar dat klopt. Dit is gewoon... Die journalist Bas Haan die heeft dus jarenlang onderzoek gedaan naar de zogenaamde Teven-deal met de officier van justitie Fred Teven. En welke deals die gesloten had met een crimineel en welk bedrag daar uiteindelijk voor was betaald. En aan het einde van, dat deed hij toen nog voor, was dat nou Nieuwsuur of dat ben ik even vergeten, maar voor televisie in ieder geval. Mm-hmm. En daarna heeft hij een jaar of een half jaar sabbatical genomen en heeft hij gewoon al dat werk samengevoegd in dit boek. Ja. Ja, en ik lees zoiets met rode oortjes. En ik denk met mij heel veel andere journalisten. Dus het is echt een aanrader. Ja, het heeft natuurlijk minstens 1 minister de kop. Nee, wel meer. Ja, wel meer. Ja, ik moet even denken, want er zijn toen na een jaar kwam die affaire nog opnieuw aan het rollen. Ja. En toen is uiteindelijk, is er nou het kabinet overgevallen? Of ik ben de tel even kwijt, maar dat heeft... Maar dat had absoluut grote gevolgen voor met name voor de VVD. Want het waren allemaal VVD-mannen. Ja, klopt. Ja, dus daar zie je wel. Dus, hoe kun je daar ook het belang van onderzoeksjournalistiek mee definiëren? Dat er ook gevolgen aan moeten zitten aan datgene wat je blootlegt? Dat is wel vaak het geval natuurlijk. Nou, dat is een interessant punt, denk ik, ook binnen de journalistiek. Is het nodig dat er koppen rollen? Mm-hmm. Dat is de vraag, ja. Nou, ik persoonlijk heb daar wel mijn twijfels over. Of laat ik het iets beter zeggen. Ik vind niet een journalistiek onderzoek pas geslaagd als er koppen rollen. Mm-hmm. Zo moet ik het zeggen. Ja. Maar wat je wel wil, is dat je publicatie dat die impact heeft. Maatschappelijke impact. Wat dat dan ook is. Dat een bepaalde misstand wordt beëindigd. Of dat als er gefraudeerd is, dat bepaalde schuldigen worden opgespoord. Of dat justitie en de rechterlijke macht, dat die een gerechtelijke dwaling rechtzetten. En vaak is het wel zo dat er dan ook koppen rollen, politieke koppen. Maar dat zie je denk ik wat vaker in Den Haag. Omdat dan gaan er weer andere dynamieken spelen. Dan gaat de televisie een rol spelen. Heel Nederland bemoeit zich ermee. Dat is anders in de regionale journalistiek. Ja. Maar ja, is het die koppenrollen... Voor mij persoonlijk is dat nooit een doel van mijn onderzoeken of zo. Nee. Dat niet. Ja, dat zou denk ik misschien ook niet moeten. Nee, maar als je een moeilijk en interessant onderzoek hebt gedaan en je bent ervan overtuigd dat je iets goeds aan het licht hebt gebracht en je brengt dat verhaal of die radio-uitzending of die televisieuitzending of wat dan ook en het slaat dan, zoals wij dat zeggen, dood als een pannenkoek, ja, dat wil je ook niet. Ja. Dat nooit iemand meer erover praat en dat je er nooit meer iets van hoort, dat wil je ook niet. Ja, begrijp ik. Nu ben je 2 keer gehonoreerd met een tegel. En een tegel, dat is de hoogste journalistieke prijs die je in Nederland zo ongeveer verdienen kunt. Ja. Voor welke 2 onderwerpen was dat? De eerste is alweer een jaar of 4 geleden voor een onderzoek naar een malafide transportonderneming in Venlo. De firma Wismans. Ik maak nog even reclame voor het bedrijf. Ja. Het bedrijf is dus opgedoekt, maar daar komen de zonen misschien nog op. Ja, daar komen nog wel op, ja. En nu, dat was dus 3-4 jaar geleden. En nu dit jaar met collega Rick van Hulst heb ik een tegel gewonnen voor ons onderzoek naar de misstanden bij de politie Horst Pelemaas in Noord-Limburg. Ja. Allebei zaken met gevolgen voor de betrokkenen. Jawel, maar eerlijk is eerlijk. Kijk, wat wij bij de politie hebben beschreven, dat was eigenlijk meer verslag doen van wat er aan de hand was. Het is niet zo dat door onze publicaties de zaak aan het licht is gebracht. Wij kregen er lucht van dat politie en justitie, en met politie bedoel ik dan Rijksrecherche, en dat die bezig waren met een intern onderzoek. Maar ze wilden niet vertellen waar dat over ging en ze wilden dat in beslotenheid gewoon afhandelen. Dus wij hebben dat vervolgens zeg maar opengekraakt en toch kunnen laten zien waar dat onderzoek nou eigenlijk over ging. Want de resultaten zijn nog steeds niet officieel gepresenteerd. Het onderzoek is nog weliswaar afgerond, maar de resultaten zijn nog niet naar buiten gebracht. Dat zal niet meer heel lang duren. Ja. Maar die zaak Wismans, dat is in die zin van een andere orde. Daar was gewoon eigenlijk nog niks aan de hand toen die publicatie kwam. Ja. We gaan eerst even naar Heerlen.
Daar was een burenruzietje aan de gang. Tenminste, ik neem aan dat het zo begonnen is. En dat jij een soort tip hebt gekregen. Ik neem aan dat dat via de krant loopt. Dat daar iemand iets mailt of binnenbrengt. Nee, dat ging anders. En burenruzietje. Ik hoor het u zeggen. Het liep een beetje uit de hand. Nou ja, maar dit is, dat kan ik wel vertellen. Dit was december afgelopen jaar. Dus nu, 8, 9 maanden geleden. En ik kreeg op een vrijdagavond een appje van iemand die ik ken in Amsterdam. Die stuurde mij een filmpje door wat op social media rond zwierf. Van Sjors, zie je dit en wat is er aan de hand in Heerlen? En daar zag je een filmpje dat er een soort projectiel, een brandbomachtig iets tegen een woning werd gegooid in het donker. Het was in de winter. En dat er brand uitbrak tegen die gevel. En er stonden allemaal teksten bij van Syrisch asielgezin wordt weggepest en wordt het leven moeilijk gemaakt. Dus mijn eerste reactie op die vrijdagavond om 10:30 was, jeetje, is dit nou zo? Worden hier gewoon asielzoekers in Limburg gewoon weggebombardeerd met brandbommen, met molotov cocktails? Toen ben ik zaterdagochtend gelijk aan de slag gegaan en gaan bellen en zoeken en contactpersonen zoeken en betrokkenen zoeken. Nou ja, dat is dan het normale handwerk, zeg maar. Ja. En toen zat ik zaterdagochtend vrij snel in de auto naar Heerlen en toen begon het dus eigenlijk de zoektocht van wat is hier nou eigenlijk aan de hand. Ja. En langzaam maar zeker, of eigenlijk wel vrij snel, kreeg ik toch wel een hele andere indruk van. Wat daar echt speelde. Ja. Gaandeweg de publicaties ontwikkelt dat dan eigenlijk. Dus in het begin heb je een eerste versie, noem ik het maar eventjes. En daarna wordt het al snel ingewikkelder of van een betere afstand bezien. Ja, maar het krijgt ook een eigen dynamiek, dat soort zaken, door het feit dat er publicaties verschijnen. Want daar gaan steeds meer mensen zich ermee bemoeien en andere partijen die mengen zich in de zaak. En mensen hebben er dan een andere mening over, gaan er anders tegenaan kijken. En dit is daar wel een schoolvoorbeeld van. Ik heb toen 2 weken lang ben ik hier alleen maar mee bezig geweest, bijna dag en nacht. En elke dag had ik wel ik heb daar in totaal 9 of 10 verhalen over gemaakt in 2 weken, geloof ik. Kijk eens aan. En elke dag zat er een nieuwe facet in. Dit kan ik me nog goed herinneren. Dat was een woensdagavond. Dat was een week na de eerste publicatie. Nee, 2, 3 dagen na de eerste publicatie. Dus in die eerste week. Dat er een hele groep jongeren zich verzamelde rond die woning in Heerlen. En die bewoners zijn toen gevlucht, dat Nederlandse gezin naast dat Syrische asielzoekersgezin. En toen is de voordeur ingetrapt en is die woning geplunderd. En toen is dat gezin dus ook op een veilig adres ondergebracht. Hier zie je hoe de woning wordt dichtgetimmerd. Ja. En die wijk is toen afgezet, is de noodverordening afgekondigd. Dus binnen no time, binnen 3, 4 dagen, er was helemaal niks bekend van die kwestie. Ja, wel in de wijk en bij de gemeente en de politie, die kenden de zaak wel. Maar mede, of eigenlijk wel vooral door die publiciteit ook, was het in één keer een grote zaak, ook landelijk nieuws. En dan zie je wel hoe die zaken kunnen niet escaleren, maar in een versnelling komen als het eenmaal in de publiciteit komt. Ja. Hier heeft de publiciteit als het ware een echte rol gespeeld in de ontwikkeling van het drama natuurlijk. Ja, dat denk ik wel. Ja. Zoals Joris Luijendijk wel eens vertelde, van als wij stoppen met een busje bij de Gaza-strook, beginnen ze opeens stenen te gooien. Omdat ze weten dat er een CNN-camera tevoorschijn gaat komen. Ja, ik ken dat boek en ik ken dat verhaal van hem. Maar wat je nu zegt, dat is vooral met televisiecamera's. Ja. En deze zaak in Heerlen was toch anders. Want het is echt niet zo, omdat ik daar op de stoep stond, dat daardoor in één keer die woning werd belaagd. Of het was andersom. Ik bedoel, ik ben daar naartoe gegaan toen die avond, omdat er 150 jongeren op de stoep stonden. En er roleerden ook video's die door de betrokkenen zelf werden gedeeld op sociale media. Eerst door dat Syrisch gezin, die dus hun buren betichten van racisme en moslimhaat. En dat riep heel veel woedende reacties op van hoofdzakelijk moslimjongeren uit het hele land, die dus naar Heerlen trokken vanuit Rotterdam en waar ze allemaal vandaan kwamen om hun geloofsbroeders te beschermen. Ja. En de crux van de verhalen, denk ik, is dat je zag net dat artikel, de eerste van brandbom, burenruzie of racisme. Mm-hmm. Die Nederlanders werden beticht van racisme en daar kun je toch wel heel erg je vraagtekens bij plaatsen of dat nou racisme was. Want de Nederlandse gezinnen in die wijk daar, die zeiden van, hou eens even,
deze Syrische meneer, die is gewoon helemaal gestoord en die is asociaal bezig. En of dat nou een Syriër is of een Nederlander, het is gewoon een asociale buurman. Hij tyranniseert de buurt. Hij tyranniseert de buurt en hij viel vrouwen lastig, ook seksueel en zo. En dat riep dus die reactie van die buurt op. Ja. Ja, is dat dan racisme? Ja, als dat klopt wat zij vertellen, en ik denk wel dat dat klopt, dan noem ik dat geen racisme. Ja. Nu, het is wel interessant om te weten, want ik stel me voor hoe jij aan je gegevens komt. Die moet natuurlijk wel echt kloppen. Je moet echt zeker weten dat je verhaal valide is en dat de feiten die zich aandienen, dat je die ook kunt aantonen, neem ik aan. Dus wat zijn zoal bronnen zoals jij die verzamelt voordat je een goed stuk kunt schrijven? Uit welke hoek komt dat allemaal? Over mijn bronnen mag ik niks zeggen. Ja, dat is nou zo jammer. Dus door met het volgende. In de algemene zin is dat toch wel iets over te zeggen? Tuurlijk. Ja. Nee, maar ik maak half een grapje. Kijk, wij zijn natuurlijk altijd heel voorzichtig met onze bronnen, de individuele bronnen bekendmaken. Dat kunnen wij en mogen we niet. We hebben dan geen wettelijk beroepsgeheim, maar wij mogen wel onze bronnen beschermen. Dat is ook wettelijk zo geregeld. Ze bedoel ik dan justitie, kunnen me in de cel gooien en te dwingen om te praten. Ze kunnen me zogenaamd dan gijzelen. Nou ja, wij hoeven niks te zeggen als journalisten. Dus in die zin zijn we beschermd. En dat is ook nodig, want mensen moeten erop kunnen rekenen dat als ze vertrouwelijk met een journalist praten, dat ook gewoon altijd binnen de kamers blijft. Dus individuele bronnen, en soms maakt het niet zo heel veel uit, maar heel vaak maakt het wel wat uit. En dan moet je dat gewoon heel erg goed beschermen. Maar in algemene zin wat jij zegt van de bronnen, dat kan van alles zijn. Dat kunnen rancuneuze ex-werknemers zijn die denken ik heb nog een appeltje te schillen met mijn baas. Mm-hmm. En ik heb hier een schaduwadministratie en dan kun je laten zien hoe die met de boekhouding heeft zitten rommelen. Ja. Dat kunnen mensen zijn waar ze ruzie mee hebben. Het kunnen slachtoffers zijn. Het kunnen, ik verzin nou maar even wat. Politiemensen zijn die zeggen bij ons op het werk worden processen verbaal vervalst. En dat zit mij dwars. Ik kom in gewetensnood. Ja. Maar het kunnen ook mensen zijn die iets gehoord hebben. Ik hoor dat gisteren mijn buurman is opgepakt wegens dit of dat. Het kan van alles zijn. Ja. Ja. En die vraag die krijgen wij vaak als je... stel dat iemand wraakzuchtig is of rancuneus is een beter woord. Ja. Moet je daar dan zomaar mee gaan praten? Ik zeg ja, zeker moet je daarmee gaan praten. Alleen moet je dan wel wat die persoon vertelt, moet je gewoon heel erg goed checken. Check, double check, triple check. Gewoon, klopt dit wat die persoon zegt? Kan hij het documenteren? Kan hij het aantonen? Kan hij documenten laten zien? Bewijzen laten zien? En wat dan de motieven zijn van die persoon om het te vertellen. Ik vraag het altijd wel. Ik wil het ook wel weten wat de motieven zijn. Ja. Maar in feite maakt het me verder niet uit. Je hoeft het niet te publiceren. Nee, maar wij praten echt wel eens met mensen waarvan we weten dat hun doel echt is om de ander een hak te zetten. Ja. Oké. Als ik het maar weet en als ik het maar snap. Het gaat mij erom dat de feiten die persoon mij levert, dat die kloppen. Dat die kloppen, ja. Dat je dan mee vooruit. En dat is mijn werk, om dat dan te checken. Ja. Dat je dus niet zomaar vuige praatjes over iemand gewoon de media inslingert. Want dan kom je op het terrein van laster en roddel en achterklap. Nee, en dat is nou net wat we niet willen. Ja. Nee, niet willen, niet mogen. Ja. Landelijke politie is bezig met het verbeteren, zeggen ze, van hun onderzoeksmethode. Dan heb ik het over de politie. Ja. En die zeggen, we hebben toch af en toe wel eens last van tunnelvisie. En de confirmation bias. Dat zijn allemaal begrippen die natuurlijk, die zijn jou heel vertrouwd, maar ons niet zo. Daarom starten we heel even een klein stukje video in. Daar wordt dat een beetje uitgelegd. Oké. Confirmation bias is zo'n belangrijk psychologisch instinct. Confirmation bias begint eigenlijk als een bepaalde focus. Je hebt een bepaalde focus op iets. Bijvoorbeeld stel, je gaat een rode auto kopen. Dan zul je zien dat je eigenlijk alleen nog maar rode auto's ziet. Dat is de eerste stap. Je ziet alleen nog maar die rode auto's omdat je je focus hebt op de rode auto's. Dan zit je in een confirmation bias. Er zijn zeker, behalve confirmation bias, ook nog andere valkuilen, psychologische processen waar je je soms niet eens van bewust bent. Groupthink is daar echt een hele belangrijke van. We kennen allemaal ook wel group pressure, hoe je onder druk van een bepaalde groep
tot bepaalde beslissingen komt. Of wat je bijvoorbeeld ziet in criminaliteit, hè, dat je meegaat met de groep, meegaat doen met de groep. Maar dat zie je niet alleen in criminaliteit, dat zie je ook in het groot. Dat je onder groepsdruk zeg maar, bepaalde dingen doet die je als individu misschien niet zou doen. Nou, groupthink lijkt daar heel erg op. Dus op het moment dat je je in een grotere groep bevindt en die groep daarin is een sterke mening vertegenwoordigt, dan zie je dat steeds meer mensen zich bij die mening gaan aansluiten. Zelfs als ze in het begin een hele tegenovergestelde mening hebben. Omdat ze eigenlijk heel graag bij die groep willen horen. Dat is een natuurlijk proces. Scenario denken is echt een hulpmiddel, dus het is geen redmiddel. Het is ook niet gegarandeerd een succes. Maar scenario denken kan je helpen om te gaan met confirmation bias of met groupthink. Door jezelf eigenlijk echt heel bewust even in het alternatieve scenario te zetten. Herken jij hier voor jezelf ook iets in? Het scenario denken, dat je een construct moet verzinnen van hoe is dat hier nou eigenlijk gegaan of wat speelt hier? Nou ja, ik ken deze documentaire ook en daar zit nog een stukje voor over tunnelvisie ook. Ja. En dat is iets waar wij als journalisten ook, net als inderdaad politiemensen, erg voor moeten oppassen. En confirmation bias en dat groupthink en zo, dat zijn nou een soort afgeleide en zijpaden van. Mm-hmm. Maar neem nou dat geval wat ik net vertelde in Heerlen. Als ik had wel toen ik eraan begon het idee van jeetje, dit lijkt wel heel grof racisme. Mm-hmm. Maar als ik in een tunnelvisie was beland, dan wat je dan krijgt is dan ga je alleen nog maar dingen verzamelen die dat bevestigen. Ja. Dan ga je bij wijze van spreken alleen die quotes opnemen van of zelfs maar praten met mensen die zeggen ja nee dat is racisme, ja nee dat is racisme. En dan raak je een beetje doof voor de mensen die zeggen nee maar wacht even, het zit anders en vorige week is er dit gebeurd en dat moet je ook naar kijken. Ja. Nou dus daar moeten wij journalisten en niet alleen onderzoeksjournalisten altijd heel alert op zijn en heel erg, ja, daar worden we op getraind of daar zijn we op getraind om open te staan voor alle varianten. Ja. En dan zal het best eens voorkomen dat je misschien lukt dat niet altijd 100%, maar laat ik voor mezelf spreken, ik doe wel altijd mijn best om alle kanten van een zaak in ieder geval te beluisteren en te bekijken. Ja. En heb je nog te maken met een hoofdredacteur die jouw verhaal leest en ziet? Ja, of de chef of de eindredacteur, in ieder geval ook collega's, jazeker. Ja. En die zeggen dan, zullen we het in 2 stukken knippen, dan kunnen we het over 2 dagen verspreiden, want dan hebben we wat langer, lezerspubliek dat hierop springt. Dat gebeurt natuurlijk ook. Ja, maar op zich is daar niks mis mee, als dat maar niet het gevolg is dat als je alleen het eerste deel publiceert, dat er een heel ander beeld ontstaat van de totale kwestie. Ja. Maar als je een publicatie zegt, nou, we knippen hem op in 2 delen, ja, waarom niet? Ik bedoel, daar is op zich niks mis mee. Ja. Het gebeurt trouwens niet zo heel vaak, hoor, dat doen. Ja. Nee, maar mijn collega's die zitten er wel om met mij mee te denken en mee te kijken. En inderdaad, mij en anderen te behoeden voor tunnelvisie en voor blinde vlekken. Want we doen ons best, maar ik kan ook fouten maken. Alleen moeten die er dan wel uitgehaald worden voordat het in de krant staat. Ja, precies. Een van de bronnen die jullie hebben komt uit de wet openbaar bestuur. Tenminste, ik neem aan dat jullie, als je aan overheden vraagt, hoe hebben jullie het nou precies geregeld? Ja. En wat is hier aan vooraf gegaan? Mag ik dat eens zien? Dat je dan in principe die stukken moet krijgen toegestuurd. Ja, dat is... Is dat jouw ervaring? Nou ja, de wet openbaar van bestuur. Je vroeg een kwartiertje geleden of zo van thema's waar ik vooral mee bezig was. En toen noemde ik dus politie, justitie en integratie en asiel en zo. Maar inhoudelijk, wet openbaar van bestuur is wel echt ook mijn specialisme al jaren. Mm-hmm. Ik geef er ook lessen in aan de school van journalistiek. En ik ben ook actief in journalistenclubjes die daar mee bezig zijn. En ik pas het gewoon veel toe, ik gebruik het veel. Dus ja, kort gezegd is het een middel om jouw overheidsinformatie te laten inzien die de overheid niet of niet actief wil openbaar maken. Ja. Mm-hmm. En dat is ik zeg in mijn colleges dan ook, of in mijn lessen tegen journalisten, van het is een heel handig, nuttig werktuig in de gereedschapskist van een journalist. Ja. Niet het enige, het is geen wondermiddel, het is geen tovermiddel en er valt veel op aan te merken. Vooral hoe de overheid ermee omgaat. Maar het is wel een nuttig middel. Ik bedoel, kijk, een timmerman heeft ook een zaag en een beitel en een hamer en een doosje spijkers. Nou, zo moet je het zien. Dit is dan voor mij ook een hamer, laat ik het zo maar zeggen. Ja.
Nu is jouw collega eigenlijk Brenno de Winter. Die heeft ook veel met dat bijltje gehakt. En die heeft er een soort videootje over gemaakt. We gaan eens even kijken naar een fragment daarvan. Ja. Eigenlijk wordt in die video gesteld... in Nederland valt het nog niet zo erg mee met de wet openbaar bestuur. Met name op de manier waarop die wordt toegepast. Klopt. Dat is de aanklacht. Maar misschien dat we eventjes naar het fragment kunnen kijken... Ja. dat een beetje illustreert. Nederland, al hebben we misschien een beetje zo eind 20e eeuw vooropgelopen, dat we inmiddels een landje zijn geworden met een beetje een geheimzinnige bestuurderscultuur. Namens ons maakt de overheid beleid en voert dat uit. Het volk als opdrachtgever kan dat toetsen door gebruik te maken van de Wet Openbaarheid van Bestuur, de WOB. Daardoor kan iedereen de hand leggen op de stukken die over het beleid of de uitvoering gaan. Transparant bestuur noemen we dat. De weg naar transparantie is vaak complex. Een vrij overzichtelijke, handige wet. In verhouding met andere WOP's, er zijn er ongeveer 90 in de wereld, is het een redelijk goede. En ook een redelijk liberale, waardoor je dus volgens de wettekst vrij veel toegang krijgt. Dat is 1. 2, het gebruik van de WOP is lastig en dat komt vooral door de zeer bovengemiddelde obstructie bij de overheid. Wat gaan we vandaag doen? We gaan naar het ministerie van Justitie toe. Daar gaan we naar een bezwaarzitting. Ik heb een bezwaar gemaakt tegen een beslissing. Dat gaat over de kilometerprijs. Ik had de documenten opgevraagd om duidelijk te krijgen wat voor straffen mensen nu tegemoet kunnen zien als er problemen met die kastjes zijn. Nou, daar is dus 6 pagina beslissing opgekomen en slechts 1 pagina verstrekking. En daar is ook nog zo'n beetje de helft doorgekrast. Bestuursrechtelijke procedures zijn doorgaans openbaar. Toch was dat bij de hoorzitting van Brenno niet het geval. Nou ja, de doorgelakte pagina's, daar is heel Nederland inmiddels vertrouwd mee. Want er wordt in de Tweede Kamer natuurlijk ook van alles opgevraagd. Ja. En meneer Omtzigt, die heeft ze regelmatig omhoog gehouden. De vellen papier waar bijna geen letter meer op stond. Ja. En daar heeft iemand zelfs de tegenwoordigheid van geest gehad om ze wit te gaan lakken, zodat het niet meer zo opvalt wat er precies weg is. Ja. Nou ja, die meneer net, die Roger Vleugels, die WOP-deskundige, dat is absoluut de WOP-goeroe in Nederland. Is overigens ook een Limburger, die Vleugels. Ja. Die geeft veel lessen en hij heeft mij ook de eerste beginselen van het wobben, het werkwoord heet dan wobben, hè? Een WOP-verzoek indienen. Aha. Wobben, wopte, gewopt. Kijk, we leren bij. Ja, dus ik heb ook wel lessen in het begin gehad, 20 jaar geleden of zo van hem. Maar hij zei het van ja, in Nederland is het moeilijk vanwege de meer dan gemiddelde obstructie van de overheid. Wij noemen dat onderling in ons vakgebied wobstructie, maar dat klopt. Het is de letter van de geest is, of ik zeg het verkeerd, de geest van de wet moet ik zeggen, is goed. De basisregel is alles is transparant, behalve als het echt niet anders kan. Ja. Bijvoorbeeld als iemand zegt, mag ik een kopietje van de alarmcentrale van de kerncentrale van Borselen? Ja, dan snapt iedereen dat die niet zomaar op straat mag komen te liggen. Ja. Ja? Maar wat er in Nederland gebeurt is het tegenovergestelde. De meeste ambtenaren en bestuurders die redeneren van niets is openbaar, tenzij het echt niet anders kan. En dat is waar wij heel vaak tegenaan lopen. En dat maakt ook onderzoeksjournalistiek mede daarom zo moeilijk, dat er gewoon, ja, je loopt voortdurend, of moeilijk, in ieder geval tijdrovend, laat ik het zo zeggen. Je loopt voortdurend tegen gesloten deuren en dichte luiken aan. Je zegt hier toch dat dat dan uit de ambtenarenhoek komt, dat daar de boel wordt tegengehouden. Maar en bestuurders. Zit er niet een bestuurder achter die gekozen is, bijvoorbeeld, en die een partij dient, of in ieder geval een kleurtje dient, of een belang, en dat die tegen zijn ambtenaren zegt, luister, vriend, we gaan het zo en zo doen. Zo zou het eigenlijk wel moeten, maar er zit dan ook een juridische afdeling vaak bij, en advocaten, en die wijzen de wethouder of de burgemeester erop, of de minister van Pas nou op, en dit kun je niet zomaar doen. En bovendien spelen er ook op ministeries en ook op gemeentehuizen spelen ook gewoon politieke belangen. Als een ambtenaar weet van als deze notitie op straat komt, dan kost dat de minister de kop. Dan zal zo'n ambtenaar waarschijnlijk adviseren van nou, meneer of mevrouw de minister, ik zou dit toch maar niet openbaar maken, want u komt zwaar in de problemen. Ja, zo werkt het gewoon. Ik bedoel, dat is waar wij als journalisten ook voortdurend tegenaan lopen. En dan is jullie spel is om de publicatie te bewijzen dat die er is, via een andere route bijvoorbeeld. Ja, of toch dat document te pakken te krijgen. Kijk, daarom dat boek wat we net lieten zien van Bas Haan, de rekening voor Rutte.
Daarin beschrijft hij prachtig hoe hij vervolgens toch via allerlei omwegen, door gewoon bij ambtenaren 's avonds thuis aan te bellen en andere bronnen te zoeken en zo, hoe die langzaam maar zeker millimeter voor millimeter toch het verhaal afkrapt en dan toch bij de waarheid komt. Ja. En daar heb je de foto weer. Dat is, dat is wat, dit is daar wel een heel beroemd voorbeeld van, maar dat is wat wij doen, wat we proberen te doen. Het klinkt ook echt naar buffelen. Gewoon uren erin steken, Ja, dat alles is het ook. uitproberen. Ook accepteren dat het heel vaak helemaal misgaat en dat je niks boven tafel krijgt. En toch een dag kwijtgespeeld hebt. Een dag, Zeg een dag. Of een week of een maand. Oh. Ja, maar dat je helemaal niks hebt, dat gebeurt bijna nooit. Wat vaker gebeurt is dat het verhaal iets anders in elkaar blijkt te zitten. Of dat je het nu niet rondkrijgt en dat je nog langer moet wachten. En over een half jaar nog eens een keer proberen. Maar dat je echt bijna zeker weet aan de hand van tips of wat dan ook. Van zo moet het ongeveer in elkaar zitten, maar ik kan het niet bewijzen. Natuurlijk komt dat ook wel eens voor, maar niet zo heel vaak. Ja. Dat gebeurt niet zo heel vaak. Laten we eens even kijken naar een groep slachtoffers die jij uit de penarie hebt gehaald. Tenminste, zo komt het op mij over. Het eerste plaatje kun je meteen aan zien wat dat zijn. Dat zijn de Filipijnse truckers. Oh ja. Die werden als, zeg maar gewoon als slaaf behandeld ongeveer. Ja. En jij kreeg ergens via een of andere route een tip, neem ik aan. Ja. En ik noem geen namen, maar in algemene zin kan ik daar wel over zeggen dat ik kreeg ooit een telefoontje van een kennis van iemand die, laat ik hem even noemen, een soort geestelijk verzorger, een pastorachtige functie had, kosterachtige functie, een beetje een religieus getinte functie in Duitsland. Oké. En daar heb ik kennis van. Oh. En die belde mij. Ik denk dat hij gewoon heeft zitten googlen van ik zoek een journalist. Dat weet ik even niet, maar die belde mij en die zegt, goh, zo en zo. En in Duitsland zijn problemen geweest met een groep Filipijnen. En we denken dat die nu naar Nederland zijn vertrokken. Oh, ja. Ergens in Limburg. Dat was eigenlijk het begin van het onderzoek. Ja. Nou, en toen ben ik die chauffeurs gaan zoeken. En die bleken inderdaad in Venlo te zitten bij de firma Wismans. Oké. En daar heb je het. En hoe doe je dat dan? Ja, hoe vind je die? Ja, dat is rondbellen. Ik kreeg van mijn tipgever of van die eerste bron een voornaam, maar geen achternaam. En dan ga je op social media zoeken en dan ga je gewoon eens kijken. Maar uiteindelijk begint het er ook mee gewoon naar dat bedrijf rijden en op de parkeerplaats achterom. En daar stond iemand waarvan ik denk dat lijkt wel een Filipijn. En die is dan letterlijk over het hek geklommen, bij mij in de auto gestapt. Toen zijn we naar Velden gereden om daar een ijsje te eten bij de ijssalon. Ongelooflijk, ja. En toen heb ik hem eerst maar eens kunnen uitleggen van ik ben journalist en ik wil proberen de zaak boven water te tillen en aan te tonen dat het hier helemaal niet klopt. Ja. Dat was nog geen interview, maar hij is toen met andere chauffeurs gaan praten en toen langzaam maar zeker won ik dat vertrouwen. Ja. Tegen die tijd was ook de inspectie hiermee bezig. Pardon, de vakbond, de FNV. Mm-hmm. En die wilde ook die gegevens boven water tillen. En toen zijn we gelijktijdig naar Slowakije gereisd. Om daar een nieuwe groep Filipijnen, die zouden dus naar Nederland komen, om die daar op te sporen. En om te laten zien dat het volgens onze informatie een zogenaamde postbusfirma was. Dat ze dus een adres in Bratislava hadden, maar hebben we daar gewoon laten zien. Ja, dat is echt gewoon alleen een brievenbusje in een flatgebouw. Ja. Daar zit helemaal gewoon, dat bedrijf dat bestaat gewoon helemaal niet. Ja. Nou, dat is in een notendop is dat die kwestie. En vervolgens is de inspectie daar ook op gesprongen. Justitie is ermee bezig gegaan. Ja, en binnen een maand of 3 weken na die verhalen is Wismans failliet gegaan of de deuren gesloten en vertrokken. En toen was het einde verhaal. Dus dit is willens en wetens, is hier een transporteur of 2 broers, ik weet niet wat het waren, maar die zijn dus gaan zoeken naar hoe kunnen we nou chauffeurs voor de absoluut laagste prijs recruteren. Ja. Dus ze ook nog een beetje afpersen, want ze mochten natuurlijk nergens wonen, moesten overnachten in die vrachtwagens. Ja, dat is zo. Kregen niet of heel weinig betaald. Ja, veel te weinig en enorme lange dagen maken. En dat is gewoon, dat staat in die verhalen ook, maar dat is echt gewoon pure slavenarbeid. Alleen het probleem is, het gebeurt nog steeds en het gebeurt op grote schaal en het gebeurt door heel veel bedrijven. Daar heb ik er dan toevallig eentje, of niet toevallig, maar eentje eruit kunnen lichten en dat netwerk in kaart kunnen brengen. Mm-hmm.
Maar het is een heel structureel probleem. Dit gebeurt op grote schaal overal in Nederland en overal in West-Europa. En staat daarna dan justitie bij jou aan de deur? Zo van, gods, wij willen hier eigenlijk ook wel wat mee, want we vinden dit gewoon strafbaar. We gaan hier wat mee doen? Of? Nee, in dit geval niet. Ik weet niet of dat ooit wel eens gebeurd is, maar wij werken dan ook in principe niet samen met justitie. Ja. We doen ieder ons eigen werk. We hoeven ze ook niet tegen te werken, daar gaat het niet om. Maar wij zijn niet een verlengstuk van justitie. Ja. Ja. Maar wat ze wel doen is die krant lezen en dat gebruiken ze soms om een onderzoek ook op te starten. Van hé, jeetje, nou als dat goed is uitgezocht, dan zal dat wel kloppen. Dus dan moeten wij er ook maar eens een keer wat mee. Ja. Dat wel. Nu is het toch een wonderlijke wereld. Kijk, nu ben je dus na al jouw verschillende beroepsuitoefeningen dan in andere delen van het land, ben je uiteindelijk naar Limburg afgezakt. Ja. En of all places is je standplaats Sittard officieel, maar je werkt natuurlijk veel vanuit thuis en je woont in Maastricht. Ja, klopt. Is het nou zo? Een collega van jou die noemde Limburg de Vissenkom Limburg. Mm-hmm. Daar waar alle spelers die echt doen elkaar voortdurend tegenkomen. Herken je dat? Is dat ook een reden voor jou geweest om te zeggen... ik wil de Vissenkom in. Misschien moet ik wel naar Limburg, want daar is vast meer te doen dan in de rest van het land. Nee, ik woonde in Amsterdam toen ik deze baan kreeg. En ik heb daar bewust voor gekozen, omdat ik was toen freelancer in Amsterdam. En dat ging allemaal prima, maar die tarieven zijn gewoon heel laag. En dat was gewoon moeilijk rondkomen. Ja. En toen kon ik... Deze functie kwam langs en dat leek me een ideale functie en dat is het ook. Ik heb ook gewoon echt de mooiste baan van Nederland, dat meen ik oprecht. Kijk. Ja. Ik kan fulltime en met een vast contract kan ik gewoon bezig zijn met wat ik het liefste doe, dat is onderzoeksjournalistiek. En dat zijn er niet zo heel veel in Nederland die dat ook in loondienst en fulltime kunnen doen. Dus toen die vacature er was, ik denk daar wil ik wel... Ik vond het heel fijn om in Amsterdam te wonen, maar ik denk, daar wil ik wel voor verhuizen naar Limburg. Ja. Maar wat jij zegt of terug verhuizen naar Limburg, want ik ben ook van geboorte Limburger. Maar die Vissenkom, dat herken ik wel. Het is een klein wereldje, ons kent ons en iedereen komt elkaar hier tegen. En we hadden ooit een spreker bij ons op de redactie, dat was de toenmalige hoofdofficier van Justitie, de vorige hoofdofficier. En die vertelde, zegt hij van, wij vinden het lastig om goed personeel te krijgen, want het is toch een beetje ik geloof dat hij iets zei van een soort stilstaande vijver. En dat bedoel ik niet altijd negatief, maar wel van wie er eenmaal hier zit, hier woont en een huis heeft gekocht, die verandert niet meer zo heel snel van baan. Dus de kans is, of die gaat niet meer zo snel weer. En als je een andere baan wil, dan is die kans groot dat dat 10 kilometer verderop is bij een ander bedrijf, maar dat je wel kunt blijven wonen. Met als gevolg, en dat is heel logisch en begrijpelijk, met als gevolg dat mensen dus, als ze eenmaal hier wonen, dat ze toch vaak in dezelfde cirkels een beetje blijven draaien. Mm-hmm. Terwijl als je in Utrecht woont, ik pak maar wat, en je zoekt een nieuwe baan, dan kijk je om de stad heen en dan kun je 30 kanten op, zonder te verhuizen. En dan heb je 30 keer meer mogelijkheden van een andere baan. Ja. Kijk naar mij, ik bedoel, stel, ik zou om welke reden ook gewoon een keer niet meer bij de Limburger willen werken. Waar moet je dan naartoe? Dan ga je kijken naar L1. Maar de spoeling is dun, terwijl als je in Hilversum of in Amsterdam woont, dan kun je kiezen of rondkijken naar 30 andere media. Ja. Dat is wat ik bedoel. Zit ook en dat is wat hij ook bedoelde, van de stilstaande vijver. Van er is minder vers bloed en minder doorstroming hier in een regio, omdat die geïsoleerd ligt. Ik heb het nou niet over de volksaard of omdat het de katholieke vriendenrepubliek of zo, dat is ook iets wat speelt, maar dat is niet wat ik bedoel. Het is gewoon de geografische ligging. Het is toch, kijk op de kaart, alles onder echtzuster. Het is dat vissenkommetje en dat is een bubbeltje. Het zou kunnen betekenen dat ook jouw eigen expire date dichterbij ligt, omdat je steeds bij diezelfde bestuurders uitkomt en met dezelfde mensen uitkomt die denken, oh jee, daar heb je shorts, jongens kaken op elkaar en doe de deur maar dicht. In algemene zin vind ik, misschien wel in alle beroepen, maar ook in de journalistiek, weet je, een jaar of 7 of 10, dan eigenlijk heb je het dan op de meeste plekken in de journalistiek, nogmaals, in algemene zin, heb je het dan wel, is het goed als je in ieder geval een ander vakgebied toch eens gaat bekijken, zodat je andere woordvoerders krijgt en andere gesprekspartners en inderdaad voorkomen dat je zelf onderdeel van zo'n bubbeltje wordt. Ja. Dat klopt. Dus van wet openbaar bestuur naar regionaal nieuws,
burenruzie met brandjes. Of van politiezaken en rechtbankverslaggever dat je naar de cultuurredactie gaat, of naar de sportredactie, of naar economie, of weet ik wat. En dat doen wij ook bij de krant ook regelmatig. Dat er in die zin, intern, is er echt wel doorstroming. En een van de redenen daarvoor is dat mensen het ook gewoon leuk blijven vinden om hun werk te doen. Ja. Maar ook, denk ik, om een beetje te voorkomen dat je wil niet een verslaggever die 15 jaar lang één bepaalde gemeente volgt. Dat wordt een soort schaduw gemeenteraadslid en dat wil je niet. Ja. Je kan er beter dan een verse kracht op zetten die er wel helemaal anders tegenaan kijkt en die denkt van, hé, wat gebeurt hier nou voor geks? Ja. Dat heb je nodig als journalist. Ja, we zweven eventjes over Amsterdam heen zometeen, want daar heb je natuurlijk toch een behoorlijke tijd gewoond. Amsterdam-West. 16 jaar, ja. 16 jaar maar liefst. Dus al freelancend eigenlijk, hè? Nou, eerst in loondienst toen ik bij het blad Binnenlands Bestuur zat. Ik kwam toen terug uit Curaçao, daar heb ik een paar jaar gewoond, ook als journalist gewerkt. En toen kwam ik in Nederland en toen vond ik een baan bij dat blad Binnenlands Bestuur. En toen ben ik in Amsterdam geworden, ja. Ja, nou, we hebben wat beelden gekozen uit de lucht van Amsterdam, zullen we maar zeggen. Daar praten we gewoon over door, want kijk, voor jou is het allemaal gesneden koek. Je hebt daar gewoond, we zitten hier nog een beetje in het buitengebied. Ja. Maar wat is jou daar opgevallen? Want je hebt in die tijd heb je toch wel ook Amsterdam zien veranderen, denk ik. Daar gebeurde ook van alles. Ja, ik woonde op daar, wat je nu ziet, hier rond en dan 500 meter naar links in dat deel van de stad. Ja. En daarachter, daar begon dan de Overtoom. Dus ik woonde nog net binnen de ring, maar wel een kwartiertje fietsen naar de Dam. En dat was toen ik daar kwam wonen. Ik ben er gaan wonen in 2001. En in 1998 was dat nog een hele slechte buurt. Ik moest later wel eens denken aan wat hier in de Heerlen is gebeurd, hè, met de operatie Hartslag, waar het stationsgebied was heel slecht. Nou, iets dergelijks was daar ook. Dat was de buurt rond het Mercatorplein in Amsterdam. En dat was vergeven van de Turkse heroïneplekken en Turkse maffia. En daar hebben ze toen ook een grote schoonmaak gehouden. En ik ben er gekomen toen het net de wijk begon op te krabbelen. Oh ja. Ja. Dat wist ik toen allemaal nog niet precies, maar dat hoorde ik toen ik er eenmaal zat. En ik heb daar de wijk zien verjuppen in de loop der jaren. En dat het gewoon steeds hipper werd en steeds meer eettentjes en speciale koffietentjes en weet ik wat allemaal niet. En dan zie je dus ook de huizenprijzen stijgen. Je ziet allemaal jonge gezinnen met goede banen daar terechtkomen. Maar de oorspronkelijke bewoners zijn gewoon verschoven naar... die waren er al lang niet meer zoveel toen ik er kwam. Ik bedoel, dat is een zeer multiculturele wijk waar ik gewoond heb. Ja. Ik denk, 70% niet-westerse allochtonen in die wijk. Overwegend Marokkaans en Turks. En de autochtone Nederlanders zijn daar toch wel, ik denk zelfs in de minderheid inmiddels. Ja. Oké. Ja. Dat is een hele ontwikkeling. Wie weet staat ons dat hier ook nog te wachten. En moeten we daar maar iets op vinden dan. Ja. Maar intussen ben je wel, je hebt je voetsprieten toch wel goed uitstaan. Want je bent pas geleden nog maar, ben je een rondje door het hele land gaan maken. Ja. Om nog eens te kijken hoe links-rechts de vlag erbij hangt, denk ik dan, of niet? Dat was toch je motief, neem ik aan. En gewoon vakantie, hè? Gewoon uitrusten en even lekker ontspannen. Want het is, ik heb een hele mooie baan, maar het is ook een pittige baan. Het is vermoeiend, mentaal soms. Ja. En dan is het fijn, net als iedereen, ik bedoel dat geldt voor alle banen, je wilt toch gewoon even 2 of 3 weken gewoon even weg van alles. Nou, ik heb ervoor gekozen om Nederland rond te fietsen. Ongetraind ben je op die fiets gestapt. Ja. En aan de oostkant van Nederland naar boven toe gereden ongeveer, grofweg. Klopt. Zelfs een Waddeneiland meegenomen op de hele trip. Ameland, ja. En daar waait het heel hard. Ja, daar kan ik me iets bij voorstellen, ja. Oké. Ja. Maar toen ben je dus nog via de meest waaierige rand van langs de kust ben je eigenlijk teruggekomen. Ja, langs het IJsselmeer. Ik heb de kust van de IJsselmeer gevolgd en toen de Noordzeekust naar beneden in Zeeland. En tot overmaat van ramp de Afsluitdijk, die was onbegaanbaar voor jou, daar kon je niet... Ja, die wordt gerenoveerd, dus dat is gesloten voor fietsers op dit moment. Dus je bent zeg maar helemaal langs al de polders, rand langs Utrecht en Amsterdam gereden. Ja, over de boorden van de voormalige Zuiderzee, het IJsselmeer. Ja, die heb ik gewoon gevolgd van Friesland en dan helemaal onlangs Utrecht en dan omhoog naar tot Den Helder en dan langs de Noordzeekust omlaag. Ja. Je hebt er wat prachtige foto's bij gemaakt, die zijn altijd leuk om eventjes naar te kijken, want
Je bent werkelijk in alle hoeken en gaten van het land ben je geweest. Ja, je herkent ze natuurlijk meteen. Ze Dit staan- is Valkenswaard bij Eindhoven. Dat was mijn laatste logeeradres. Oh, Dat ja. raampje rechtsboven, dat weet ik nog. Ja. Oh, kijk. Ja, ze staan totaal niet op volgorde, dus het is... Oké, nou laat maar zien. Maar ja, daar wordt... Dit is in Drenthe, was dat ergens bij Meppel. Oh ja. Ja. Kijk hier. Dit is het nou Volendam of Urk? Moet ik even goed nadenken. Ja. Dit was Urk. Ja, is dat Urk? Ja. Oké. Daar is het mooie boek van verschenen. De ontdekking van Urk. Ja, ik heb erover gehoord. Ik heb het nog niet gelezen. Ja, van Matthias de Klerk. Ik heb hem toevallig gisteren ontmoet. Hier heb je het boek. Oh ja, En, kijk. Ja, juist. Ja. En het is een ongelooflijk prachtig boek. Ook van een onderzoeksjournalist die het voor elkaar kreeg om een half jaar in Urk te gaan wonen. En daar dus, laten we zeggen, de onderste steen boven heeft weten te draaien. Nou, lijkt me prachtig. Dus, ja. We gaan zien dat we op ons afkomen. Waar zijn we hier? Dit is Friesland, helemaal in het noordoosten van Friesland, bijna bij de Waddenzee. Waar was dit? Dit is op de Veluwe, op de Postbank, Aha. bij Arnhem. Oh ja. Dit is in Groningen, ook richting de Waddenzee, net ten noorden van de stad Groningen, zeg maar. Oké. Garrensweert en Winsum. Dit is, herken je dit? Ik zou zeggen hier in Limburg. Ja, Ja, de Torren. Oh, Torren is dat. Dit is Torren, ja. Oh, Daar was- ben ik Deze op kant de, heb op de terugweg op de laatste dag langs gefietst. Ja, Ja. prachtig, altijd. Mhm. Horen, Horen, ja, inderdaad. dat zo'n raadje. mooie stad. Kan het Ja. iedereen aanraden. Ja. Prachtig, ja, dat is echt fantastisch. Ik ben daar eens met een tjalk het IJsselmeer opgegaan. En Ja, dat was echt, vanuit Horen. Ja. echt heel mooi. Dit is vlakbij Zwolle. Is dit nou Hardenberg of de Bing? Maar in ieder geval, dit is de IJssel. Een van de bruggen over de IJssel. Maar dan moet ik goed nadenken, of was dat Hattem? Daar ben ik even kwijt. Daar weet ik even niet meer zeker waar ik deze foto heb gemaakt. Maar het is wel de IJssel. Maar je hebt er natuurlijk een heleboel gemaakt. Dit is langs de Vecht tussen Utrecht en Amsterdam. Oh ja, prachtig. Ja, en die- Dit is een van de vuurtorens, moet ik even denken, want die heb ik een stuk of 5 heb ik die gefotografeerd. Dit was op de dijk, waar was dit? dat is een heel kleintje, lijkt mij, of niet? Of, Ja, dat was zo'n tussenvuurtoontje. Volgens mij was dat ook richting Urk, maar dat weet ik ook niet meer helemaal. Dan moet ik in de serie even terugkijken. Ja. Ja. Dit was ten noorden van Amsterdam. Als je de stad Zaanstad. hebt, ja, iets oostelijker. Als je richting Monnikendam, als je de stad aan de noordkant uitfietst. Ah ja. Ja, kijk hier. De Vriethof. Ja. Nou, ik was een van de eerste die jij tegenkwam toen je hier weer in je pakje... Ja, en dat klopt. naast je voorwiel 2 grote tassen en achterop nog van alles. Ik denk dat je behoorlijk gevoeld hebt, ook ongetraind. Dat zijn meer dan 1800 kilometer geweest. heb je Ja, me dat verteld. waren het, ja. Ja. Ja, het ging goed. Ja, Je zou Ja. de volgende keer ietsje... als pauze het, maar dat had te maken met het zoeken van accommodatie. Dat was met corona allemaal moeilijk. Heel Nederland is in Nederland op vakantie, dus ik had dat allemaal van tevoren wel gepland. En ik zat nu op een gemiddelde van 85 kilometer per dag. Ja. En inderdaad, als ik het met de ervaring van nu zou ik de volgende keer 70 kilometer per dag is ook goed. Dan is het net een uurtje minder fietsen. Ja. Dan kun je het nog wat rustiger aan doen. Is je beeld van Nederland veranderd door die rit? Ik bedoel, je zit natuurlijk veel op de fiets, je praat weinig met mensen, denk ik. Of misschien juist wel heel veel, dat weet ik niet. Maar. Nou, dat valt mee, maar ik zou zeggen mijn beeld van Nederland is bevestigd. Vorig jaar heb ik het Pieterpad gelopen. Oh ja. Dus een beetje hetzelfde gedaan, maar dan gewandeld. En natuurlijk niet het hele rondje, maar van de Waddenzee naar Maastricht. Mm-hmm. En toen zag ik ook weer van hoe ontzettend mooi Nederland toch is. En hoeveel er te zien valt. En al die kleine mooie stadjes en die natuurgebieden. En prachtig is dat. En toen dacht ik, ja, dat wil ik nog wel eens een keer. Ik bedoel, ik hou heel erg van reizen. En ik kwam er nou op met corona. Ik denk, ik ga niet te ingewikkeld doen. Ik ga niet naar Zuid-Amerika of zo. Ja. Maar in Nederland kan het iedereen aanraden. Je kan ontzettend een mooie vakantie ook in Nederland hebben. Nu heb je een dochter, die woont, neem ik aan, in Amsterdam. Ja. En die heb je ook bezocht tijdens de rit waarschijnlijk. Ja, zeker. Ja. Ja, natuurlijk. En dat brengt ons op je vaderschap, wat natuurlijk ook een heel apart iets is. Want je bent toch een soort hele zelfstandige vrijbuiter die op een hele eigenzinnige manier te werk moet gaan. Omdat je anders, denk ik, geen resultaat boekt. Natuurlijk je netwerk hebt van informatie, maar je deadline, er moet een product af. Mm-hmm. Maar je bent ook vader. Is dat... Ja, maar ja, dat klopt. Maar ja, dat geldt voor iedereen. Ja, het een is mijn beroep en dan kan ik
ja, dan inderdaad wat je net zegt, dan eigenzinnig of dan kan ik of streng of weet ik wat zijn. Ja, maar dat is mijn beroep. Ja. Maar dat is toch geldt voor iedereen, denk ik. Dat maar ik bedoel, hier zie je laat ik het zo zeggen, ik behandel mijn dochter niet alsof ik er zit te interviewen. Nee, nou, dat is al Dit is in Peru, Machu Picchu. Ja. Daar zijn jullie met z'n tweeën naartoe geweest. Dus. Ja, ik heb veel met haar gereisd en dat was geweldig dit. Ja. Oké, ja. Wat is jouw Dat generieke... is ook Peru, maar dat is een ander jaar. Dit is daar Dus- vlak in de buurt wel. Je helpt haar in die zin wat te laten zien van de wereld, hè? En dit is in Iran. Oh ja. Oh, hier heeft zij inderdaad een hoofddoekje. Ja, dat moet daar. Ja. Onze straat Ja. niet op. Ja. Ja. Wat heeft jouw volle aandacht gehad bij de opvoeding? Want het meisje is nu natuurlijk richting 20 of 22. 22 al? Simone heet ze en is 22 jaar. En het is, de volle aandacht, laat ik het zo zeggen. Maar ook dat denk ik dat voor iedereen geldt. Je probeert je kind of kinderen, hoe zeg je dat, te helpen om goede mensen en goede burgers te worden, toch? Dus ik denk dat dat een beetje de kern is. Ja. Gewoon sociaal, denk ook aan andere mensen. Doe ook iets voor je naasten. Doe iets goeds voor de samenleving. Zorg dat je gewoon een diploma haalt en gewoon je eigen boterhammetje kan verdienen. En gedraag je een beetje sociaal en lief en netjes. Ja, dat is wat ik altijd heb proberen mee te geven. Het lijken me hele positieve uitgangspunten. Je zou bijna kunnen zeggen van iemand die zoveel, toch een hoop rottigheid ook in de samenleving ziet. Van meisje, kijk uit, want het is toch goed oppassen, links en rechts. Ja. Nou, dat is leuk dat je dat zegt. Ik heb met reizen altijd wel tegen haar gezegd, of naar aanleiding van dat reizen, van ik geloof echt dat het overgrote deel van de mensen dat die goed zijn. En dat echt 95, 98% van de mensen gewoon te vertrouwen is. De kunst is om die 2% die andere plannen hebben, om die tijdig te ontdekken en in een snotje te hebben en dan op te passen. Ja. Maar vooral niet wantrouwend, ook niet op reis en zo. En ik geloof er echt in, wie goed doet, goed ontmoet. Dat denk ik wel. Ja. Ik ben het helemaal met je eens hoor. Ik ben ook de aanhanger van Rutger Bregman die dan ook beschrijft van gods, kijk nou eens even wat mensen allemaal doen voor elkaar. Het meeste gaat gewoon goed, weet je. De intenties zijn oké. Ja. Dus daar kunnen we heel blij mee zijn. Ja. Maar goed, neem niet weg dat helemaal terug in jouw eigen jeugdjaren dat journalistieke onderzoeksvak er zo nog niet meteen lag. Je had eigenlijk een hele andere jongensdroom, toch? Dat klopt. Ik schijn het vanaf mijn 7e ongeveer gezegd te hebben dat ik graag archeoloog wilde worden. Kijk, ja, archeoloog. En dat is ook de reden dat ik geschiedenis ben gaan studeren aanvankelijk, om dat te kunnen worden. Maar je wou iets vragen of zeggen? Nou ja, wat voor beeld had je daarvan? Ik bedoel, archeologie, wat ga je doen? Schatgraven in de woestijn van Egypte en dan mooie grote schatten en verborgen farao's vinden. En dat beeld, gewoon of een oud vikingschip opgraven of weet ik veel, weet je. Of een harnas of dat soort dingen. Een verhaal dat in de grond zit en dat vinden en ontleden. Ja, een historische schat tegenkomen en spitten. Ja, ik vind het een super charmant vak. Wij hebben natuurlijk wat plaatjes daarbij bedacht van meneer Howard Carter. Die zal jou dan niet onbekend zijn, want dat is er eentje die heeft indertijd het graf ontdekt van Tutankhamon. Ja, de farao Tutankhamon in Egypte. Hier zie je gewoon gebeuren. Er zijn toch nog best wel veel foto's van gemaakt. Ik weet niet precies in welk jaar dat was, maar is dat 1926 of zoiets? Ik denk ik heb in mijn hoofd iets rond 1920, 22, zo in ieder geval in de jaren 20, ja. Dit is het slotje wat hij heeft moeten doorknippen, zal ik maar even zeggen. Mm-hmm. Zo hadden de Egyptenaren dat achtergelaten. Het is een uitermate boeiende sequentie eigenlijk om te zien hoe zo iemand, wat hij dan vervolgens aantrekt. Want dit is gewoon ik zou bijna zeggen, de natte droom van iedereen die archeoloog wil worden. Mooier dan dit krijg je het niet. Ja, dit is een ongelooflijke oogst, ja. Dus nu doe je toch eigenlijk wel een beetje iets soortgelijks natuurlijk. Het is anders, maar dit is nog uit die kamers van die farao en al die schatten die worden nou tentoongesteld in het Historisch Museum in Cairo in Egypte. En
Ik heb oog in oog met dat masker van Tutankhamon gestaan. Ik weet niet of je daar ook een foto van hebt, maar dat is dat gouden masker. Ja, dat hij is hem eerst nog een beetje aan het schoonmaken hier, geloof ik. Of de sarcofaag in dit geval. Ja, dit bedoel ik. Hier heb je Hier het. staat hij dan. Ja, daar heb ik voor zijn vitrine oog in oog mee gestaan met dat masker. Ja, dan sta je echt... Je weet niet wat je ziet. Ik bedoel, een plaatje doet dat geen recht. Dat is zo mooi. Dat is zo fantastisch. Wow. Ja. Maar ik merkte tijdens de studie dat ik heb ook het bijvak archeologie gedaan. Ja, ik ben geen wetenschapper. Ik bedoel, niet qua denken of zo. Ik bedoel, ik ga ervan uit dat ik de hersens wel heb, maar het geduld niet. Of, ja, dat zeg ik niet goed, want als journalist moet ik ook veel geduld hebben. Ja. Je bent als journalist, nee, als wetenschapper, als archeoloog ontdekte ik, je bent dan een jaar lang bezig met 1 vierkante centimeter en je gaat een meter diep. En wat ik nou als onderzoeksjournalist doe is, ik ben een jaar lang bezig op een vierkante meter en 10 centimeter diep en dan onderverdeeld in 10 verschillende vakjes. Dus daar zit meer variatie in, meer afwisseling. En in die zin heb ik te weinig geduld. Ik wil niet een jaar lang bezig zijn met de herkomst van bepaalde potjes, of die nou uit een kleigroeven ten noorden van Nîmes of ten noorden van Avignon kwamen uit 67 na Christus of 72 na Christus. En daar praten we over. Ja. Dat zijn de archeologen die dat allemaal voor ons uitzoeken. Ja, sorry, dat boeit me dan net te weinig. Ja, daar studeren zij op af. Daar zijn ze 3-4 jaar mee bezig. Promoveren dan. Ja. Maar jij kunt geen 3-4 jaar aan een onderzoek werken. Dat zou theoretisch wel kunnen, maar dat is, Theoretisch wel, dat is niet nee, de regel, maar zeg maar. En je werkt ook toe naar een publicatie. Dus je hebt ook wel op redelijke termijn gewoon een product waarvan je zegt, dit is het geworden. Ja, dat klopt. Ik denk, ik zit nu 5 jaar bij de Limburger en ik denk, als ik even ruw reken, ik denk dat de gemiddelde doorlooptijd van een dossier bij mij tussen de 2 en de 3 weken is. Dat ik gemiddeld met een verhaal bezig ben. Nou, dat is... Maar ja, je hebt ook collega's, ook bij ons en ook in andere kranten en zo, die zijn soms 3 maanden of 6 maanden met een onderzoek bezig. En zo'n Bas Haan is een jaar met zo'n onderzoek bezig. Ja. Maar dat zijn wel uitzonderingen. Ja. Maar bij ons is het ook zo, en met ons bedoel ik de Limburger, als het onderwerp goed genoeg is, dan krijgen we die ruimte ook. Als je echt een... Kijk naar mijn collega's, Hans Goos en Theo Sniekers een paar jaar geleden, toen die de hele zaak van Rij hebben uitgespit. Die zijn daar ook, ik zat toen nog niet bij de krant, maar die zijn daar ook een jaar of langer mee bezig geweest. En die ruimte die kregen ze en die krijgen we nou ook weer als er zo'n onderwerp zich weer aandient. Ja. Dus als je een goede tip hebt, dan moet je me even bellen. Dan, je hoort nog wel eens wat in Maastricht waarschijnlijk, of niet? Nou, ik doe hier mijn best, weet je. Er zit hier nog wel eens iemand, dus misschien komt er dan iets bovendrijven. Nou, dan geef ik je mijn kaartje en dan vanaf nou kun je me vinden. Nou, jouw kaartje hoef je niet te geven, want jouw mobiele nummer staat gewoon op internet volgens mij. Als je jouw naam googelt, dan heb ik je mobiele al bijna te pakken. Dus, ik ontdekte zelfs, dat is echt waar, 2 maanden geleden dat ik een eigen Wikipedia-pagina heb. En ik weet dus echt niet wie die gemaakt heeft. Oh, kijk. Nou, dat is toch geweldig. Ik weet het echt niet. Ja. Dan zou ik hem even checken of die wel klopt, want ja, heb ik gedaan. Er kunnen dingen staan die... Het klopt gewoon. Het meeste klopt wel, ja. Ja. Maar eventjes dan terug naar Bas Haan, die daar een prachtig boek schrijft over iets waar hij heel lang over gedaan heeft. Hij heeft natuurlijk in de tussentijd nog allerlei andere klussen moeten doen waarschijnlijk, want zo zal het misschien... Nou, dat denk ik toch niet, nee, hoor. Ik denk dat hij echt wel vrijgesteld was. En bij ons, als het echt nodig is, dan onze hoofdredacteur Björn Oostra, dan, die stelt ons ook vrij. Ik bedoel, dat weten we. Maar dan moet het onderwerp het echt wel waard zijn. Ja. Sluimert bij jou de ambitie om nog eens een keer iets uit te diepen? Zoals gisteren sprak ik dus met de schrijver van de ontdekking van Urk. Ja. En die zegt, ja, ik ben daar 10 jaar geleden ben ik daar naartoe gestuurd in zaken van de moord op een jongetje. Ik ben daar naartoe gegaan, ik heb wat mensen wat gevraagd. Niemand gaf antwoord. Het dorp was als een oester, ik kreeg daar niets uit. Dus dat werd een artikeltje van niks. En ik ben 10 jaar later teruggegaan en heb aan mijn baas gevraagd, laat me daar nou eens een half jaar los. Ik wil graag die mensen leren kennen, want dat is toch heel apart hoe dat daar gaat. Ben je ergens iets tegengekomen in je carrière dat je denkt van, als ik nou nog eens een keer een jaar eventjes de tijd had betaald, dan dook ik erin. Dat schiet me er nou niet meteen in te binnen, maar of het zijn er juist heel veel. Ik ben wel bovenmatig geïnteresseerd in... Ik noem het nu eventjes hier oneerbiedig de onderkant van de samenleving. De mensen die het moeilijk hebben. De verslaafde zorg, de geestelijke gezondheidszorg, jeugdzorg. Mensen in armoede, mensen met schulden. Weet je, die hoek van een beetje de vertrapten van de samenleving. Ja. En ik heb voor de Groene Amsterdammer, toen ik daar als freelancer voor werkte, heb ik
een serie verhalen gemaakt dat ik een week lang op bepaalde afdelingen bij de overheid ging zitten die daar mee bezig waren. Bijvoorbeeld een week lang bij jeugdzorg zitten, een week lang bij de leerplichtambtenaar, een week lang op een zwarte school in Amsterdam, enzovoort, enzovoort. En steeds in een andere gemeente. En daar denk ik wel, dat is nou alweer 8 jaar geleden of zo, maar daar denk ik nog altijd met veel voldoening aan terug. Daar zit materiaal. Dat is een plek om nog eens een keer de grond in te gaan om te kijken. Ja, wat mij betreft wel. Gouden muntjes komen hier nog boven. Ja, dat denk ik wel. Ja, we komen tijd tekort, George. Want, Kunnen we de uitzending niet verlengen dan? Nee, ja. Blessuretijd. Dan moeten we naar de andere uitkomsten. Nee. Blessuretijd. Maar echt, we gaan je wel volgen, want er komt natuurlijk iedere 3 weken weer iets van je hand en vaak nog vaker. Dus je hebt vandaag ook weer een column gepubliceerd. Ja, morgen in de krant. Maar dat is 1 keer in de week een klein kolompje. Dat noem ik mijn speelkwartiertje elke week. Dat vind ik leuk, dat doe ik erbij. Dan blijven we dat ook volgen, want dat lezen we graag. Goed zo. Als ik jou mag bedanken voor je komst vanavond, want dit was echt de moeite waard. Goed zo. Nou, leuk om te doen ook. Ja. Ik ga ook onze kijkers bedanken voor het kijken. Leuk dat jullie er waren. En volgende week gaan wij ons best doen om er weer te zijn. Waarschijnlijk weer op een dinsdag. We gaan even kijken wat we allemaal voor elkaar krijgen. In ieder geval bedankt voor het kijken en tot ziens.